de Belgian Space Week in Vlaanderen. Ja, Katrien, we zijn aan het einde van de Space Week, hè? Ja, het was een fantastische week. Een prachtige week. Ja. De astronauten gaan nu vertrekken. Is het dan nu gedaan? Absoluut niet. Nee. Nu begint het pas. 2 astronauten, Dirk Vriemhout en Frank de Winne. 2 weken. 1 week in maart en 1 week in oktober 2022. Week 1. Het is maart 2022. Er vinden heel wat events plaats in Vlaanderen. Bijvoorbeeld hier in Gent. We zijn op de wetenschapsbattle. Wij zijn hier vandaag op de wetenschapsbattle. En het thema is ruimtevaart. Elke wetenschapper krijgt 10 minuten om hun onderzoek zo duidelijk en zo interessant mogelijk aan ons voor te stellen. Vandaag komen er 400 kinderen om eigenlijk 5 wetenschappers hun onderzoek te horen uitleggen. Maar het is niet enkel luisteren, ze hebben zelf ook allemaal een taak. Wij zijn jury. We gaan eigenlijk een beetje oordelen over de wetenschappers die aanspreken. Jullie gaan ook kunnen stemmen wie er deze supercoole trofee gaat winnen. Als je iedereen meetelt die nu aan het kijken is, dan zijn we in totaal met meer dan 5000. Goedemorgen, zijn jullie er klaar voor? Ja! Super! De kinderen worden enthousiast gemaakt via het thema ruimtevaart over techniek en wetenschap. Je ziet wetenschappers die in de ruimtevaart werken en die trekken de kinderen helemaal mee in het verhaal. Goed gedaan. En de presentatie zelf was heel goed. Ik denk dat dat wel cool is dat je zo nieuwe dingen ontdekt en zo dat de hele wereld kan veranderen. Kijk hier, deze capsule die hier achter mij staat, is de Orion-capsule. Ik heb nu een klein beetje stress, want ik mag met een echte astronaut praten. Dirk Vriemhout was daar ook aanwezig, wat natuurlijk altijd fantastisch is voor de kinderen die erbij zijn en voor iedereen. Als u de kans had om naar de ruimte te gaan, zou je dan die kans grijpen? Wat ook heel leuk was, was dat minister Ben Wijts daar via videoconferentie aanwezig was. Ja, ik ben echt blij mee dat we dit hebben mogen doen. Oh, ik vond het geweldig. Ik ben nog een beetje aan het natrennen ervan. Vandaag zijn we in Brussel voor de halve finale van CanSat. Binnen enkele weken hebben we de finale en dan weten we welk Belgisch team naar de Europese CanSat-finale mag. En wat is CanSat? Wel, je hoort het al een beetje. Dat is een satelliet bouwen in een can, een klein blikje. Ik denk dat we echt hebben kunnen tonen wat voor innovatieve ideeën we hebben gemaakt. Dirk Vriemhout was daar ook aanwezig. Dat was een heel mooi event. Dat zijn dingen dat je in een normale schoolcontext eigenlijk totaal niet kunt geven. Hè. Ik denk dat we hier heel veel uit geleerd hebben op verschillende vlakken. En we hebben hier super hard voor gewerkt. En dat is dan heel leuk dat dat dan effectief lukt. En in Leuven hadden we de Space Days. En de Space Days hadden ook als doel om een heel breed publiek aan te spreken over hoe present ruimtevaart is in ons leven. En daar waren verschillende activiteiten. Beste jonge dames, heel hartelijk welkom op het event Ladies at Space. Een heel belangrijke was het Ladies at Space event, waarbij meisjes van het middelbaar onderwijs in conversatie gaan met rolmodellen die in de ruimtevaartsector werken. Vandaag staat de Vlaamse ruimtevaartsector centraal hier in Leuven. De reden dat we vandaag dit seminarie organiseren is omdat de ruimtevaartsector in volle expansie is. We hadden ook een seminarie over de Vlaamse ruimtevaartindustrie waar Dirk Vriemhout aanwezig was en Frank de Winne als keynote speaker optrad, waarin verschillende bedrijven hun activiteiten voorstelden en waarin ook een aantal leerkrachten kwamen getuigen hoe zij op school bezig zijn met hun leerlingen in die ruimtevaartcontext. Goeiedag, zou u mij eens kunnen vertellen wat jullie doen? Wij zijn Spaceman, u kent ons bedrijf of niet? We hadden daar ook een beurs waarop de ruimtevaartindustrie van Vlaanderen aanwezig was, want er is een Vlaamse ruimtevaartindustrie die heel actief is. Wij verwachten dan ook dat de wereldomzet in de luchtvaartindustrie zich gaat verviervoudigen tussen nu en de volgende 20 jaar. Het is uiterst belangrijk om hier aanwezig te zijn om een juist beeld te kunnen schetsen aan de mensen van de toekomst. En natuurlijk, om in de ruimtevaartindustrie terecht te komen,
ga je baat hebben bij een STEM-opleiding. Vandaar dat de brug leggen tussen die projecten voor het middelbaar onderwijs en die werkgevers heel belangrijk is. Tussen de 2 weken door waren er ook een aantal interessante contactmomenten. Vandaag zijn we in het Residence Palace in Brussel om ons EZERO-programma voor te stellen aan de ministers van Onderwijs. En dan is het natuurlijk fantastisch als je zulke voorbeeldfiguren hebt, zoals een Frank de Winne. Ik ben altijd heel blij om meneer Dirk Friemoet te zien. Alzo onze 2 Belgische astronauten. Samen bij het project Mission X gevolgd eigenlijk. Dat is echt een enorme verrijking ook. En ik merk dat de leerlingen nu ook veel meer interesse hebben in de ruimtevaart. Maar heel belangrijk is dat hier ook leerlingen en leerkrachten aanwezig waren. Je ziet als het ware sterretjes in de ogen van die kinderen wanneer ze komen vertellen aan de ministers wat ze gedaan hebben. A very warm welcome to you all on our EZERO Inspiration and Partners Day. This is quite unique in the world. Ik ben hier omdat wij met onze satellietbeelden ook proberen een aansluiting te vinden met het onderwijs. Ik heb hier eigenlijk niemand gezien die niet op een of andere manier enthousiast was over wat er allemaal aan het gebeuren is. I hope really that EZERO Belgium continues to be the hub of space education, STEM education. Het is oktober 2022. My name is Franz Wiebeck. I'm the first Austrian who flew in space. I'm Dr. Anna Fisher. I was the first mom to go in space. Oh, I'm Charlie Bolden. I'm a crew member of Dirks from STS-45. He was one of our payload specialists. Een heuse internationale delegatie astronauten trekt doorheen het hele land, maar heel belangrijk daarbij zijn ook verschillende ontmoetingen met jonge mensen. Wij gaan naar de astronauten gaan luisteren. Dat is de Space Explorer. Dat is een ruimteschip voor in de toekomst om in de ruimte te reizen. Eigenlijk door het project hebben ze heel veel nagedacht over de ruimte, over de stand van de planeet. Ze hebben zelfs een energiebron ontworpen die ook echt werkt. Het is met een licht dat echt werkt. Het is fantastisch om zo helden te kunnen koppelen aan de schoolgaande jeugd. En hen ook op die manier warm te maken voor de wetenschap en het belang daarvan. Heb je ooit een achterwaartse salto in de ruimte gedaan? Wij krijgen eigenlijk heel veel uitleg van 4 bekende astronauten die eigenlijk vertellen wat ze eigenlijk allemaal gedaan hebben. Ik vond het zelf zeer leerrijk. We leefden daar eigenlijk enorm naartoe. We hadden al alle astronauten opgezocht. We hadden al wat les gegeven ook over het onderwerp. Dus we waren daar wel zo zeer in geïnteresseerd. Wel, dat doet me enorm veel plezier dat er zoveel jongeren zijn. Dat ik weet dat de jongeren erdoor geboeid zijn ook. Ik vond het wel leuk om echte astronauten te zien. Echte astronauten die in de ruimte hebben gezweefd. En dat vond ik wel echt heel cool. Ik denk dat het een bijzonder inspirerende voormiddag was voor die kinderen. Ik heb ooit al enkele astronauten ontmoet. Maar om 4 astronauten tegelijkertijd in 1 kamer te hebben, met dan ook daarbovenop een Belgisch astronaut. Ik kan me alleen maar voorstellen dat voor kinderen die daar al zo lang naar uitkijken, dat dat een unieke ervaring mag zijn. Ik heb ook op het einde gezien dat sommigen nog een selfie wouden nemen met de astronauten. Een handtekening, een hand geven soms gewoon. Dus ik denk dat er hier heel veel heel geïnspireerde kinderen terug buiten gaan. A warm welcome to all of you in what we call the graduation hall of the university. Vandaag ontvangen we hier in Leuven 2 astronauten. I'm so happy to be here with you today in Leuven on this last day of Space Week. Dat soort iconische figuren, voorbeelden voor onze jongeren, die hebben we echt wel nodig. Helden doen het altijd goed als je mensen wil overtuigen, maar wel met realistische verhalen. Yes, we need to drive less with the car. Yes, we need to eat less meat. I'm all in favor of that. But that alone will not solve the problems. We also need technical solutions. We need engineering solutions. I realized very early that education was the key to everything. And that's why we need to invest into STEM, and then why we need a lot of young people like you investing in those careers. Een sessie om in interactie te gaan met deze astronauten en anderzijds ook om te tonen hoe relevant ruimtevaart is voor ons hier op aarde.
Dan hebben we ook een sessie over onderzoek betreffende de ruimte. Oftewel kijken we naar boven, oftewel kijken we terug naar de aarde en bestuderen we fenomenen op aarde zoals weer, klimaat. Dan is er ook een interventie over space law. Dan hebben we nog een heel enthousiaste ingenieur. Ik kom hier eigenlijk een beetje vertellen hoe ik in die ruimtevaart terechtgekomen ben. Het is heel belangrijk om aan studenten te vertellen hoe dat je erin kunt geraken, wat er belangrijk is. Ik wil later sowieso industrieel ingenieur worden en dat hij nu satellieten zelf bouwt. Dat vind ik wel heel interessant en ik wil ook zoiets gaan doen later. Een sessie over ruimte, ruimtevaart en educatie en onderwijs. En tenslotte, heel motiverend, zijn er ook leerlingen van het middelbaar onderwijs die komen vertellen over hoe zij zelf ruimtemissies ontwikkelen, die ze dan ook gaan lanceren. Ik heb veel bijgeleerd en ik heb heel veel enthousiasme gezien van heel veel mensen en dat is altijd een zeer fijne ervaring. Veel interessante dingen gezien, veel bijgeleerd ook wel. Interessant, super fijn. The Belgian Space Week in Vlaanderen. Ja, Katrien, we zijn aan het einde van de Space Week. Hè? Ja, het was een fantastische week. Een prachtige week. Ja. De astronauten gaan nu vertrekken. Is het dan nu gedaan? Absoluut niet. Nee. Nu begint het pas. Nu begint het pas voor de scholen. Want zij kunnen ruimtevaart in hun klas brengen. Hè? Ja, inderdaad. Als je dat wilt doen, dan kan je deelnemen aan een van de EZERO-projecten. Surf gewoon naar ezerobelgium.be en consulteer ons lesmateriaal, ons advies en zo kan jij je klas de ruimte inschieten.